wacht even. Ja, best wel filmen. Ja. Wacht, Arjan. Wacht. Wacht. Ja, slik hem maar op wat voor. De Ramone. Ja, kom, schiet op. Ja? Hoor het vast, Best wacht, wel wacht. filmen wel. Ja, ja. Ja, Sam, schiet even op nu. Schiet op. Nou, boeien. Wacht even, wacht. Ja. Wacht even. We gaan hem Jonas. Nee. Wacht even, wacht. Eén. Wacht. Dude, wat boeit nou als een Eén. voet in de sloot ligt? 2, Nee, één. 1, 2, 3. Ja, Linde, de best betrapt nu. Ja, best betrapt. Zo ja. Ja. Zo ja. Nee, niks meer. Oh, dit